Vliegende Hollander is een attractie die we gebaseerd hebben op de legende van de Vliegende Hollander. Het was oorspronkelijk het idee van Olaf om een attractie te bouwen waarin een splash-effect zit. Je snijdt in het water en met een komt dit eruit. De gast komt in feite in een hele filmische attractie terecht. Het is zowel een spannende attractie, overdekte attractie, sprookjesachtige attractie, als een snelle avontuurlijke attractie. De Vliegende Hollander is een attractie die we gebaseerd hebben op de Vliegende Hollander. Wie was nou precies die Vliegende Hollander? Dat is natuurlijk het schip, maar wie was dan de man daarachter? En dat is Willem van der Decken, de kapitein. En wat was dat nou voor iemand en hoe zat die psychisch in elkaar? In de Gouden Eeuw voeren vele VOC-schepen uit naar de oost. Daar haalden ze specerijen, zilver en andere waardevolle handelswaar. De jonge, eigenwijze kapitein Willem van der Decken was met zijn schip Den Hollander de snelste kapitein van het VOC. Nog maar net getrouwd met zijn vrouw Catharina stond hij in het middelpunt van de belangstelling. Maar het succes steeg hem naar het hoofd. Geen storm zou hem tegen kunnen houden. Ik zal varen. Storm of geen storm. Pasen of geen Pasen. Ik zal varen, al was het tot in de eeuwigheid. Hij trotseerde alle gevaren van de zee en tartte de elementen. Al snel wordt duidelijk dat de sage en de beruchte kapitein model kunnen staan voor de nieuwe attractie. Maar dan moet het wel een attractie zijn die nog nergens ter wereld te vinden is. Het ontwerpproces kan beginnen. Het is maar een handjevol mensen die legende alles gelezen heeft. Maar de titel Vliegende Hollander, of in het Engels Flying Dutchman, wekt ogenblikkelijk de associatie met scheepvaart. Sowieso. Voor sommige mensen die iets meer weten, wekt het associatie met spookschip. Je gebruikt plaatjes en verhalen uit boeken om alle dingen die je zelf verzint een beetje te staven met werkelijkheid. Als je bijvoorbeeld kijkt naar de architectuur die je in de attractie ziet. Daar gaan we heel duidelijk terug in de tijd. Dus ik heb op een gegeven moment bedacht dat het leuk zou zijn om die mensen die toch scheepsbouwers waren en van de zeevaart leefden, dat het leuk zou zijn om hun kennis en hun manier van doen ook tot uitdrukking te laten komen door schepen of onderdelen van schepen te verwerken in die gevels. Op een manier die niet in werkelijkheid was, maar die je dus onherroepelijk meeneemt naar de 17e eeuw. De ontwerpers willen een unieke attractie die nog nergens in de wereld te vinden is. Het zou een combinatie moeten worden van een gethematiseerde attractie, waar men doorheen loopt, een zogenaamde dark ride, waar men doorheen vaart, een achtbaan en uiteindelijk een spetterende splash. Het monsterproject zal bijna geheel in eigen beheer worden ontworpen en gebouwd. Normaal koop je een achtbaan min of meer kant en klaar. Je legt een sumierprogramma van eisen op tafel en de leverancier gaat rond dat programma van eisen een baan bedenken, ontwikkelen en biedt hem in één keer kant en klaar aan. Nou, in dit geval ontwikkelen we feitelijk de baan met onze adviseur zelf. Ook voor Willem van der Decken was geen uitdaging te groot. Hij bouwde een fantastisch huis dat macht en aanzien uitstraalde. Maar in dat huis heerste ook een duistere zijde. De duistere zijde van Willem van der Decken. De positie van de nieuwe attractie was al snel bepaald. Alleen, er stond een oude eik in de weg. Het attractiepark heeft natuurbehoud hoog in het vaandel staan. Daarom werd deze eik verplaatst naar een nieuwe locatie. Hier zou hij een nieuw leven gaan leiden en was het bouwterrein klaar voor de Vliegende Hollander. Het attractiepark gaat niet over 1 nacht ijs bij de keuze voor een dergelijk grote en dure attractie. Voor het eerst in haar geschiedenis wordt er om een manier gezocht om de attractie al te kunnen beleven voordat er ook maar 1 steen op de ander is gezet. Een 3D-creator is wekenlang bezig om in de computer de hele rit virtueel vorm te geven. Dit helpt niet alleen om de benodigde toestemming en financiële goedkeuringen te verkrijgen, maar is vooral belangrijk voor de timing van de verschillende speciale effecten in de attractie.
De authenticiteit is belangrijk voor het ontwerp van zo'n omvangrijke attractie. Het ontwerpteam doet veel research naar de Gouden Eeuw en het omvangrijke imperium van de VOC. Het doel van het bezoeken van de Bataviawerf was het ervaren van de sfeer rondom zo'n schip, de geuren, de materialen, het echte hout. Deze grootste handelsonderneming ter wereld had meer dan 1 miljoen mensen in dienst. Bouwde 1500 schepen waarmee gevaarlijke, verre zeereizen werden gemaakt. Wat mij opvalt, dat is de grootsheid, de schaal, het ongerepte, de houtbewerking. Je ziet het handschrift van de houtbewerker er nog in, met de hand en met buitels gedaan. En dat heeft een heel stoer en ambachtelijk uiterlijk. Ik vind het prachtig. Ik vind het hout ook, het stoere van het schip spreekt me heel erg aan. Ja. Het materiaal, het robuuste. Ja. Zelfs de geuren gaan we imiteren in de attractie, zodat er haast geen onderscheid meer is tussen wat je hier ziet en wat je straks daar ervaart. Bij de ontwerpfase zijn 15 personen betrokken. Op hoogtijdagen van de bouwfase werken zo'n 120 mensen tegelijk aan het project. Van managers en technici tot bouwvakkers en beeldhouders. De Efteling is zelf opdrachtgever en hoofdaannemer en wordt ondersteund door externe specialisten. In totaal werken ruim 2000 mensen aan de totstandkoming van de Vliegende Hollander. Het unieke van dit project is dat het een heel speciaal concept is. Je hebt een gebouw, je hebt een achtbaan, je hebt water. Je hebt eigenlijk alles in één attractie. Het was oorspronkelijk het idee van Olaf om een attractie te bouwen waarin een splash effect zit. Die heeft hij daar dus ook bepaalde ideeën bij gevormd hoe dat er zou moeten uitzien. Ik wil dit. Snap je wat ik bedoel? Ja. Dus je snijdt in het water en met komt dit eruit. Elders wordt gekeken naar een van de belangrijkste momenten uit de hele ride. De splash. De apotheose naar een geweldige, spannende vlucht. Om te bepalen hoe de ultieme splash verkregen kan worden, worden splashproeven gedaan met een schaalmodel van de sloep. De resultaten worden besproken met de directie. En dan onder de sprayveil moet je dan inderdaad toch een V, dat kan zo zijn of dat kan zo zijn. Aan de rechterzijde gaat het water toch meer naar buiten toe dan aan de linkerzijde. Waar... Zie je dat ding in het midden? Ja, en feitelijk, dan moet je dus nu zeggen, vind ik dit een 6, een 7 of een 8? Dit vind ik een 6. Dan moet je dat er echt bij zetten eigenlijk. Zie je dat ding in het midden? Ja, in het midden staat Hier zie je die, Mark? Maar je ziet dat hij van voren open is. Van voren is hij gewoon open. En dat vind ik belangrijk. Je kunt zien mensen die zitten. Je ziet de emoties van die mensen, dat is fantastisch. Maar deze mensen worden wel nat hoor, even voor de goede ja, maar kijk, maar hij vaart hier in een goot, hè? Daar is warm, maar daar mag het. Bij een gespecialiseerde achtbaanbouwer in België wordt gewerkt aan de bouw van de achtbaan. Dit is een hal die is speciaal gebouwd voor het maken van achtbanen. Qua hoogte en qua lengte. Het is nog moeilijk te elkaar krijgen. Maar wij hadden die hoek naar voorhand gezet. We hadden al een millimeter meer spanning over. Je hebt heel veel banen, achtbanen die als je daarin zit dan voel je hem niet zo heel lekker lopen. Wij willen gewoon geen hobbeltjes in de baan, we willen gewoon een perfecte gladde, hele mooie smooth baan. De achtbaan bestaat uit diverse delen die naadloos in elkaar moeten passen. In Kaatsheuvel wachten ze vol smart op een aantal delen die in het gebouw geplaatst moeten worden voordat het dak erop kan. Elk klein oponthoud kan de ingewikkelde planning in de war sturen. Er zitten 32 van die draadeinden. En dan moeten die 32 gaten precies overheen vallen. Er hoeft er maar eentje scheef te zitten of net niet goed. En dan wil het niet passen. Hè? Dan kunnen ze nog wel een beetje corrigeren, maar dan houdt het ergens op. Dus als het echt fout zit, dan lopen we enorme vertraging op. Maar goed, deze eerste die is mooi. Op de afdeling vormgeving zijn ze ondertussen druk bezig met het vervaardigen van vele verschillende decorstukken voor de attractie. Veiligheid staat voorop. Zo wordt er van tevoren goed bekeken hoe de rit verloopt en wordt ervoor gezorgd dat de bezoekers niet in aanraking met de decorstukken kunnen komen. Probeer hele hoge scheepswanden te maken, links en rechts.
zo dicht mogelijk naar de bezoekers toe. Deze rode slang is eigenlijk het gebied waar bezoekers zitten en waar ze bij kunnen. En dat noemen we het vrije ruimteprofiel. Binnen dat profiel mag zich geen decorstuk of constructie bevinden. Zo hebben we een maximaal effect. Dat het schip zo dicht mogelijk bij de bezoekers komt en het blijft wel veilig, want we blijven buiten die rode slang. Het park staat bekend om de bijzondere vormgeving van de attracties. Elke attractie heeft een zogenaamde Efteling-handtekening, die binnen en buiten wordt doorgezet. Ruim 50 mensen zijn maanden bezig om de attractie van buiten af te werken. Dit is een betonmal van een leeuw en daar is zo'n 350 liter beton ingegoten. Dat weegt zo'n beetje 700 kilo. Nu gaan ze die harde maldelen eraf halen. Dan zit daar een flexibele mal waar de juiste vorm in zit. Die zit daar omheen en die moeten ze eraf pellen. 2 halve en 1 hele. Kijk, hier zie je het schild. VHE. Vliegende Hollander Efteling. En dat maakt hem dan ook uniek, deze leeuw. De spanning begint op te lopen. De productie van de achtbaan levert serieuze vertraging op, waardoor de planning van de andere bouwwerkzaamheden in gevaar komt. Met de planning gaat het op zich goed als we het hebben over het gebouw en de installaties die erin horen, de showtechniek en de decors. Maar we hikken al een tijdje aan tegen problemen met de ride. De ride is de stalen baan en de voertuigen, de sloepen waar de mensen uiteindelijk in gaan zitten. Nou, we hebben net hier binnen gezien dat het er hartstikke mooi uitziet. Alleen, ja, we hebben natuurlijk wel een probleem. Dit ding had er al 19 september eigenlijk, had het bij ons moeten staan. Ja, we zitten met problemen dat wij verder moeten met de bouw. Het dak had er eigenlijk al op moeten zitten. Dit is een stuk lift wat hier ligt. En die moet eerst geplaatst worden. Daarna bouwen wij het gebouw eromheen. En dan, dan kunnen wij weer verder met alles afwerken. Ja, kijk, voor hun zeg ik ook van ja, ik kan die stuk lift wel naar de Efteling toesturen. Maar ik wil eerst het vervolgbaan en het stuk daarvoor wil ik eraan koppelen. Dat ik zeker weet dat als die lift erin staat en ik kom met de rest aan, dat alles goed past. Wij willen natuurlijk alles in een superkorte tijd bij ons hebben. En dat is niet altijd mogelijk. Maar ja, tot nu toe is het altijd wel mogelijk gebleken, dus we gaan er weer voor. En dan arriveert de lift op de bouwplaats. Met 3 bouwkranen wordt de lift tot op de millimeter nauwkeurig geplaatst in de attractie. Eindelijk zijn de grote delen geplaatst en kan het dak erop. Tijd voor de afwerking van de binnenruiters. Willem van der Dekkens geluk kon niet op. Zijn schip was het snelste. En hij bracht de handelswaar tegen de scherpste prijzen naar het vaderland. De bewindhebbers van de VOC eerden hem daarom met de Gouden Penning. De bezoeker die komt op een plein en ziet daar een 17e eeuw vestingstadje liggen. Je komt in dat huis en dan zie je hier een impressie. Van dat huis is eigenlijk leeg. Dit is verlaten. Dit is een kamer en die muren zijn geblakerd. Er is echt een flinke fik geweest. En er hangt een schilderij aan de muur. En dat schilderij
stelt Willem van der Decken voor. En dat is de kapitein van de Vliegende Hollander. Dat is eigenlijk een beetje de hoofdpersoon in de attractie. En wat is nou grappig? We komen via een deur in een tweede ruimte. En dat is een soort bibliotheek. En die bibliotheek die ziet er vrij geplunderd uit. Er staan ook wat boeken in de kast en zo. Maar ook die ruimte is uitgebrand. En dan zien we aan de andere kant, daar pak ik er even een tekeningetje bij. Een heel groot schilderij. Echt een ding van 2,5 meter hoog. En dat schilderij is gescheurd. En we kunnen door de flappen van dat schilderij heen. En dan blijkt dat daar een geheime gang zit. Dit is voor het lichteffecten, denk ik. Nee, dat is luchtbehandeling. Ook nog. Ja, en daar komt dan mist bij en dan komt die mist naar beneden. Oh, dat is oké. Dat is eigenlijk... Nou, de verboden schatkamer. Ja. Of toch... Als gast kon hij stiekem zijn smokkelwaren naar zijn huis transporteren zonder dat andere mensen dat zagen. Dus hij kon naar buiten toe gewoon de mooie heer blijven. En wat gebeurt er op het moment dat wij door die smokkelgang heen lopen? Horen wij Willem van der Decken. Die roept, ik zal varen, al is het tot het einde van de tijden. Ja, zwart spuiten. Ja, en dat wil zeggen dat de mist, die verdwijnt eigenlijk hier in plaats van hier. Maar je hebt hem ook gewoon bovenin nodig en niet onderin. Klopt. Geen probleem. En op dat moment dat hij die vloek activeert, vliegt die gang in de brand. Boven onze hoofden zien we het vuur kruipen en het komt naderbij en dat gaat over onze hoofden heen en verdwijnt weer. En dan is het weer net alsof er niks aan de hand is. We lopen die gang verder door en gaan een trappetje op, komen vervolgens in een interieur van een obscuur kroegje. Waar ook luidkeels gezongen wordt en waar je de geur van de drank kunt ruiken. Als we de attractie betreden, dan gaan we eigenlijk naar binnen, hier. En dat is het statige huis van Willem van der Decken. Naast de woonkamer bevindt zich de bibliotheek van Willem van der Decken. En daar lopen ook alle mensen doorheen. En daar staat zijn secretair. En boven zijn secretair staat een spiegel. En als je daarin kijkt, dan denk je, hé, dit is niet mijn spiegelbeeld, maar dan zie je uiteindelijk Van der Decken. En daar is dit relief voor nodig. Van alles is van tevoren uitgerekend, berekend, over hoe groot moet de sloep zijn, hoe diep moet die het water in. Hoe zal dan de splashvorm zijn, worden mensen wel of niet nat. Dat kun je allemaal wel op papier uitrekenen, maar je moet toch in de praktijk zien of het dan ook echt zo gaat worden. De allereerste splashtesten waren teleurstellend. Er worden nieuwe testen gedaan om te komen tot de ideale splashvorm. Mensen misschien hun gebit verliezen, maar in ieder geval de splash veel te kort. De frame klapt, die vangt alles op. Je hoeft niet ook het losmaken. Ja, nou, dan krijg je helemaal een mooi effect. En dan wordt het wel druk in de kombuis. Kijk, de land is één in de lucht. Kijk hier. Ja, je blijft mooi zien de kopjes. Nou, dat is goed. Ja, precies. Dat is goed hoor. Als je componeert, zul je moeten beginnen, zul je met een idee moeten komen. En idee, de ene gaat achter een piano zitten, de andere pakt een gitaar. Muziek is een van de belangrijkste facetten van de Vliegende Hollander. Om de bezoeker optimaal in het verhaal te betrekken, wordt ook voor deze attractie speciaal muziek gecomponeerd. Ik heb met Karel veel gehad over een filmische benadering. Zijn we ook dus naar filmcomponisten gaan luisteren. En die muziek moest het niet worden, maar die sfeer of die benadering van die componist mocht het wel hebben. En het heeft wel bepaalde opbouw en spanning die het in filmmuziek heeft. Aangezien het thema op een gegeven moment goedgekeurd was, moesten we besluiten of we het met de synthesizer versie zouden gaan doen in de attractie of een orkest zouden inhuren. De conclusie was snel getrokken. Het moest met een orkest. Het Symfonieorkest van Praag. 80 muzici van het Symfonieorkest in Praag spelen de compositie. Daarmee komt de attractie echt tot leven en krijgt een eigen, herkenbaar geluid. We zijn heel blij dat we een houten fluit horen daar op een afstandje. Die meneer is de belangrijkste meneer van deze dag, maar dat weet hij nog niet.
15 stukken. En overal hoor je nou de losse nootjes uit al die stukjes voorbij komen. Dus hier zit mevrouw harp te spelen van het eerste stuk, het hoofdthema. En ergens anders zit iemand een hele gevoelige solo uit de smokkelgang zeg maar, te spelen. Het is vooral leuk als je maandenlang al die dingetjes zit te maken thuis, op de computer. Nu ga je het ruimtelijk horen door het echte orkest met echte instrumenten in de echte bezetting. Dan krijg je veel meer ruimte tussen de verschillende instrumenten. Waardoor het in één keer niet meer in je hoofd binnenkomt, maar in je hart en in je buik binnenkomt. Ja, dat is echt geweldig. Dat is echt fantastisch. Ik ben heel benieuwd. Zo'n 2 maanden voor de openingsdatum staan we hier nou bij het laatste achtbaanstuk wat buiten gerealiseerd is. Op zich is het allemaal best wel goed gegaan met de hele ride. Maar hier beginnen feitelijk de problemen. Er zijn extra engineers aangetrokken om in kaart te brengen hoe het nou fout zit en wat er moet gebeuren. En die mensen zijn halverwege. Een paar weken tijdsverlies hebben we zonder meer. Alleen wat gaat er nog komen? Waar komen die engineers nog achter? Dat is even de vraag. Dus als we een beetje wind mee hebben, dan is het 2 weken. En als het helemaal fout loopt, ja, daar durf ik niet aan te denken. In totaal bevat de attractie meer dan 100 ornamenten, waaronder een aantal boegbeelden. Speciale vormgevers werken samen om al deze ornamenten te creëren. We zijn hier bij de afdeling vormgeving. Hier zijn ze allerlei onderdelen aan het maken voor de Vliegende Hollander. Dit is een ontwerpschets. Hier zie je het schip liggen in de haven. Hier zie je het idee van een boegbeeld, ingebeeldhouwd. En daar komt er een aparte houtstructuur op. Die zie je hier ontstaan, die kun je allemaal goed in dit materiaal maken. En dan wordt die gedecoreerd, in dit geval als het echte houten beeld. En dan kan je zo de boeg op. Hier zijn we bezig met een ander boegbeeld, een leeuw. Ja, het begint uit een groot blok. Daar teken je een beetje de ruwe vorm op uit. Die ga je uitzagen, uitsnijden, daarna met de guts hakken, details erin aanbrengen, hard maken en dan kan hij naar buiten. De splashtesten met een sloep op ware grootte vorderen gestaag. Hij blijft dan nog hangen op de baan. Ja. Waardoor het net lijkt of die boot niet boot is. We hebben zo net voor het eerst zandzakken toegevoegd. Zodat het gewicht van de sloep overeenkomt met een lege sloep. En wat we moeten vooral opletten is dat de splash niet te groot is. Waardoor de boot die terugkomt kletsnat wordt. We hebben net al gezien dat de vorm oké is. En die zal dan een stuk groter gaan worden. Ook met meer klein water erbij. Waardoor je dus nat kunt worden of niet nat kunt worden. En als het heerlijk weer is, het is augustus 23, 24 graden. Nou, dan mag de bezoeker best een beetje nat worden. Nevelig nat. Ik wil geen kletsnatte mensen. Buiten het gebouw van de Vliegende Hollander houdt de thematisering niet op. De specialisten van de Groene Milieudienst hebben zich gebogen over het plein voor en aan de zijkant van de attractie, maar ook over het duingebied dat onder de achtbaan ligt. Ik moet het aan de muur bevestigen. En aan de luchtbehandelingsmacht zelf? Aan de luchtbehandeling mogen we niks aan bevestigen, het moet afblijven. Dus dat is eigenlijk niet afgesproken met nee, dat klopt. De installateur. Nou, we hebben nu te horen gekregen, we hebben nou niks aan mogen bevestigen, dus we moeten zelf een oplossing gaan zoeken. Nou, dan overleg ik even met de decorateur over een polyester pannendakje, maar dan gaan we in ieder geval houten wandje en dakje maken. Ja, van hout. Ondertussen wordt in Breda hard gewerkt om de 11 sloepen in elkaar te zetten. Het park wil veel bezoekers per uur vervoeren in deze nieuwe attractie. Daarom werd een sloep ontworpen die 14 personen per rit kan vervoeren. Daarmee wordt dat een van de grootste en zwaarste in zijn soort. Zoals u hier ziet, hier zijn we de productie van de boten aan het opzetten. We hebben hier 10 boten zijn we aan het bouwen. De 11e boot zijn we nu aan het proefdraaien. Elke volle sloep weegt 5 ton.
Het lijkt haast ongelooflijk dat dit enorme gevaarte straks met een snelheid van ruim 70 km per uur over de baan heen gaat. De planning is dat we over 1,5 week deze boot allemaal klaar hebben. Het zal nog heel druk worden. We moeten de weekenden gaan werken, de avonden gaan werken om het allemaal te realiseren. Maar het zit erin. We hebben net de planning doorgelopen en dat lukt. Om de juiste sfeer in de attractie te verkrijgen, worden in het Belgische Poppel echte, authentieke requisieten gekocht die ook daadwerkelijk in de attractie verwerkt gaan worden. Deze zogenaamde props worden zorgvuldig door het ontwerpteam uitgekozen. Dat is te groot. Ik denk dat we hooguit 100 kunnen halen. Ja. Nou, deze zit op 90. Is dat 90? Dat is ook mooi met geëtst glas erin. Ja, als je daar mooie 4 kaarsen in zou zetten, dan is dat wel een chic ding natuurlijk. En het glas een beetje blakeren, hè? Ja. Maar je moet niet lang in hoeven zitten, want... Nee. Ja. Deurbellen hebben we, hè? Hé, die vogelkoortjes zijn leuk. Deze. Oh ja. Het chique spul. Bling bling. Mooi spul. Ja, is precies goed. Wat protserig. Echt iets voor een arrogante kapitein. Goed. Kijken wat heel mooi te ontdekken is hier. En dan met een paar van die vaatjes erop of zo. Nou, dan hebben we het hier wel gezien, hè? Ja. Zijn roem steeg kapitein Willem van der Decken naar het hoofd. Hij werd kaperkapitein die kustdorpjes en schepen plunderde om snel aan zijn handelswaar te komen. Jij, meekomen. Mannen, maak het schip gereed, morgen varen we uit. Nou maar. Jij, we varen uit, kost wat kost. Van der Decken liet een smokkelgang aanleggen waarmee hij zijn geroofde schatten ongezien in de schatkamer onder zijn huis kon opslaan. De zorgvuldig gekozen requisieten worden op hun plaats gezet en beginnen een tweede leven. De pers wordt uitgenodigd om de attractie in aanbouw te komen bezichtigen. De Nederlandse, Belgische en Duitse pers kijken de ogen uit als het huis van Willem van der Decken betreden. De baan binnen is nog niet klaar, maar de opstaphaven is al sfeervol genoeg om een persconferentie te houden. De Vliegende Hollander. De Efteling heeft als beleid om 1 keer in de 4 à 5 jaar een grote nieuwe attractie te bouwen. Het is onze bedoeling om op eerste paasdag, net zoals destijds de Vliegende Hollander, uit te varen. En dat is al over 2 maanden. Tijdens deze presentatie wordt eerste paasdag als openingsdatum genoemd. Maar er moeten nog wel wat problemen worden opgelost. Tijdens een vergadering wordt de stand van zaken besproken. Zou eerste paasdag haalbaar zijn? Stand van het werk. De voorplein, we zijn met straatwerk bezig. Ja, het loopt eigenlijk een kleine week achter de planning. Maar dat is het weer over de afgelopen week hebben gehad. De weersverwachtingen zijn goed, dus wat dat betreft ben ik daar niet bang voor. We moeten alleen die één zijmuur moeten we nog schilderen. Maar we hebben het vorige week gedaan en dan moeten we goed gaan kijken wat loopt er allemaal af. Traptreden zijn besteld, die komen morgen binnen, dus dan kunnen we zelf de nooduitgangen bij de noodgangen gaan pakken gaan maken. Ja. De splash, daar nou een probleem mee. Ik maak me alleen zorgen over het kwaliteitsniveau wat we kunnen halen op het moment dat we open gaan. Ja.
Voorlopig staat voor mij alles op 6 april. Heb je er vertrouwen in dat we dan ook in die week genoeg tijd hebben om... Nee. Die kinderziektes, die komen eruit. Ja, dat past niet in die week. Dus dan lopen we risico dat we open gaan met een product wat niet klaar is. Het was 1678 toen kapitein Willem van der Decken op eerste paasdag tegen alle regels in uitvoer naar de oost. Zelfs een razende storm kon hem er niet van weerhouden. De Horseshoe wordt gebracht en geplaatst. Het is van het grootste belang dat alles naadloos in elkaar past. De testsloep haalt de zogenaamde Horseshoe in de baan niet. En zakt terug. Dit zou theoretisch niet moeten kunnen gebeuren. De berekeningen van het baanontwerp tonen aan dat de sloepen vanaf het hoogste punt genoeg snelheid moeten kunnen ontwikkelen om het hele traject te rijden. Te veel wrijving zorgt ervoor dat de sloep niet snel genoeg is en dus geen volledige ronde kan maken. Andere wielen blijken de oplossing. Nog meer tegenslag. Dit is de lift waarmee we vluchten uit de onderwereld van de Vliegende Hollander. Deze lift die heeft een hoek van 45 graden. Dat is bijzonder in de achtbaanwereld. Het zal lijken alsof je op je rug gelegd wordt. Maar de sloep haakt niet goed in op de ketting van de lift. Onder een erg steile hoek van 45 graden moet de boot aanhaken op een lopende liftketting die je met een snelheid van 3 meter per seconde naar boven trekt. Maar het gewicht van de boot en de snelheid waarmee je op de ketting terechtkomt zorgen ervoor dat hij niet altijd goed vasthoudt.
Intussen nadert de openingsdatum. Eerste paasdag. Net als in de zagen. Het is bijna 16 april en er zijn er maar een paar weken te gaan. Is het nog haalbaar? Was het vragen om moeilijkheden om op eerste paasdag de attractie te willen openen? Het lot van Willem van der Decken is bekend. Er zijn problemen geweest met de snelheid van het voertuig. Het gevolg van een te lage snelheid is dat hij eigenlijk tot stilstand kwam op een plaats waar dat absoluut ongewenst was. En we zijn gaan experimenteren met de bekleding van de wielen. En door het kiezen van een ander materiaal hebben we nu eigenlijk de snelheid bereikt die noodzakelijk is om een goed rondje te rijden. Dit is dan een kettinghaak, die hangt onder de boot en die zorgt ervoor dat de boot langs de ketting omhoog getransporteerd wordt, maar ook buiten in de buitenbak, zeg maar, als je in de vijver gesplash bent, word je weer terug naar binnen gevoerd, dan word je over een groot gedeelte met een ketting bewogen. Het grootste probleem is dat de helling van de lift is vrij steil, die is 45 graden. En als je kijkt naar andere attracties, bijvoorbeeld naar een Bob of een Python of een Pegasus, die hoek is ongeveer 25 graden. Dus die hoek is bijna verdubbeld en dat maakt het aanhaken gewoon een stuk problematischer. En we hebben ook aan de besturing van de liftketting, dus dat is de ketting die de boten mee omhoog sleept op het moment dat je in het gebouw bent. Daar hebben we softwarematig het een en ander aan aangepast, zodat het synchroniseren van de boot ten opzichte van de ketting dat beter verloopt en als zodanig een minder grote klap geeft tijdens het inhaken. Er is nog wel wat werk, maar er is absoluut licht aan het einde van de tunnel en het gaat uiteindelijk allemaal gewoon goed werken. Een van de meest unieke elementen in de attractie is dus de lifthill van 45 graden. Gewoonlijk is dat ongeveer 30 graden. Maar de directie van het attractiepark wil een meer spectaculaire beleving. Door deze steile lift hebben bezoekers het idee dat ze op hun rug liggen. Een team van ingenieurs werkt dag en nacht aan een verbeterde haak. De directie komt een kijkje nemen. We zijn nu aan het kijken naar de manier waarop de boot de lift opgaat. Daar wordt aangepikt en dan doorgaat naar boven toe. Dat moet eigenlijk heel soepel en met niet al te grote krachten op de bezoeker moet dat verlopen. En daar zijn we nu aan het uittesten met allerlei nieuwe onderdelen erop. Maar dan gaat het toch weer mis. De nieuwe haak werkt niet goed genoeg om de sloep zonder klappen op de lopende ketting in te laten haken. Ik denk dat het niet goed is, nog niet. Twee paar keer nou zien rondgaan. Soms valt hij heel goed, soms mijn inziens niet. Net was fout. Maar John moet nu de G-metingen gaan doen. Maar goed. Het park geeft uitstel tot begin juni. Opnieuw wordt alles uit de kast gehaald om het aanhaken soepel te laten verlopen. Nee, jij was net beter of niet? Ja, hè? Wat we nu doen is dat we proberen om op een hele geleide manier, op een rustige manier, tot stilstand te brengen. En op het moment dat hij stilstaat, op te pakken en vanaf nul in een soort versnelling naar boven te brengen. Dat is een ander effect dan oorspronkelijk bedoeld, maar ik denk net zo leuk. Willem van der Decken tartte alle regels, het fatsoen en de elementen. En tekende zijn noodlot. Zijn schip veranderde in een mysterieus, vurig spookschip. Dat werd gedoemd voor eeuwig de 7 wereldzeeën te bevaren als de Vliegende Hollander. De nieuwe oplossing is getest. Maar weer loopt de sloep af en toe met een harde klap vast op de lift. De directie moet de opening van de attractie uitstellen tot het volgende seizoen. Wij willen niks wat niet veilig is, dat weten we ook wel even goed. Inderdaad, maar dat betekent gewoon een jaar vertraging. En dat nieuws slaat in als een bom. De teleurstelling onder directie en medewerkers is groot. De hele attractie ziet er fantastisch uit en is verder helemaal klaar. Ja, dat was duidelijk. We gaan dit jaar niet meer open. Dus het hele communicatieplan wat we hadden, dat kan even in de ijskast. We moeten zo snel mogelijk gaan communiceren dat het dus een jaar later wordt.
We hadden gehoopt dat we de oplossing hadden. We hebben gezegd 1 april open, 16 april hopen we open te gaan. Juni hopen we open te gaan. En nou moeten we gewoon zeggen van jongens, dat redden we dit jaar niet meer. Het is natuurlijk ook een probleem. Het is, ik kan allerlei woorden gebruiken, maar dat moet ik nou niet doen. Is dat een gebouw van 20 miljoen. En alles doet het, alles werkt. En dan heb je zo'n klein 3 meter systeempje. Dan lukt het allemaal niet. Maar ja goed, we mogen 1 dag balen, hebben we gezegd tegen elkaar. Dus dan 1 dagje mogen we zeggen van verdorie. En morgen zullen we de frisse moed weer eens gaan kijken hoe we het kunnen oplossen. Daar komt het eigenlijk op neer. Het is niet anders. Het jaar verstrijkt. Maar het projectteam is niet stil blijven zitten. Na alle stress van de problemen rond de lift is de rust bij het team weergekeerd en kwam er tijd en ruimte voor onderzoek. Er moeten nieuwe technieken worden gezocht om de sloep veilig stil te zetten op de lift. Een extern bedrijf in Zwitserland komt naar eigen onderzoek met het verlossende woord. We zitten nu op het punt dat we een oplossing hebben. Een oplossing voor het probleem. Het probleem was nu dat het aanhaken van het voertuig op de ketting niet betrouwbaar genoeg, niet veilig genoeg dus ook gebeurt. Er zit een haak onder de boot, die kun je hier op de tekening zien. En die haak moet in een schakel van de ketting vallen. Dat moet eigenlijk feilloos gebeuren. Op het moment dat hij een schakel mist, gaat de boot even iets terug, wat tot volstrekt onaanvaardbare krachten leidt. Nou, de oplossing die we hebben gevonden is een rem die op deze plaats in de baan wordt gebouwd en op een mechanische manier de boot vasthoudt op een vin die onderaan de boot is gemonteerd. En het ding werkt helemaal feilloos. Is nu ingebouwd, net. We hebben een proefronde gedraaid, een aantal proefrondes gedraaid, ook met mensen erin. Waarbij we nu eindelijk de attractie kunnen gaan afwerken, testen, proefdraaien, certificeren. Het hoort er allemaal bij. 1 april open, staat als een huis. Er moet nog veel gebeuren voordat de eerste bezoeker de attractie kan betreden. Pas nu er voor de eerste keer meegevaren kan worden met de sloepen, kan de afstelling van de speciale effecten plaatsvinden. Nu. En nog een keer. Misschien moeten ze korter worden. Het mag in ieder geval wat eerder volgens mij, de eerste. Dan moet je even, ja, zeg maar een halve seconde. Die verlichting laat regenen, daar mag nog een halve seconde vanaf. Is dat die spot 6? Ja. Oké. Oké, ik heb een halve seconde afgehaald, Joost. Ja, oké, is goed. Even de boot wachten. Attentie opgepast, bewegende voertuigen in de baan. Oké, komt de boot aan. Opnieuw veroordelen dan. Heb je gezien dat ze al een stuk beter maar uitruimt? Moet je nog een tikje meer hebben? Nee, we laten het lopen zo. Even uit de sloep beoordelen. Ik moet nu even uit de boot beoordelen inderdaad. Ja, dat is goed. Ik zie jullie er ook wel bij komen. Oké. En eindelijk is het zover. De attractie is klaar. En op 1 april, ver voor 9, staan de eerste gasten al te wachten voor de hoofdingang. De spanning is te snijden. Zij zullen plaatsnemen in de sloepen en aan de lijve ondervinden wat het betekent om te ontsnappen aan de vloek van de Vliegende Hollander.
een jaar na de datum dat we dat wilden, is het dan toch zover. En dat voelt als een ontlading. De reacties van het publiek die eruit komen, die zijn overweldigend. Fantastisch, wauw, te gek. En verrassend, hè? Het is een hele zucht voor ons, een hele verlichting in het geval dat het allemaal draait. En hij rijdt ook heerlijk. En als je hem dan hoort splashen en telkens dat gegil hoort. Je hoort ze plezier hebben, je ziet ze eruit komen met een big smile op hun gezicht. Ik ben er ontzettend trots op. En ik ben trots op alle mensen die het mee gerealiseerd hebben. En er zijn meer dan 20.000 mensen in het park. Ja, dan heeft de Vliegende Hollander wat losgemaakt in Nederland. Het is kicken. Het is een groot succes. We hebben toch gewonnen. Super. Super. En dat is genieten. ...24 uur per dag het leukste en beste op tros.nl.